Als er kaf is, is er natuurlijk ook tarwe. Maar wees daders van het woord en niet slechts hoorders, want anders misleidt u uzelf. Jacobus 1 vers 22. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Door het lezen van vandaag kreeg ik het inzicht dat de Bijbel het geschreven woord van God is. Door Gods woord is het nuttig als gids voor ons om onze geestelijke behoeften te vervullen. Maar helaas betekent het tot einddoel maken ervan dat we tevreden zijn met het tientallen keren lezen van de Bijbel en er zelfs trots op zijn. We zijn ook tevreden omdat we het uitrusten met devotionele boeken en spirituele boeken. We zijn ook tevreden door ons actief aan te sluiten bij PA en PD groepen en elke zondag naar preken te luisteren. Deze zijn allemaal nodig, maar niet genoeg om de ware voordelen van het woord te verkrijgen, zoals God dat in de lezing van vandaag wenst. Het lezen, horen en bestuderen van de schrift is de eerste stap. Als we het daarbij laten, zullen we onze kennis van de Bijbel alleen maar vergroten. We moeten het voltooien door de instructies van het woord te volgen. Dit betekent dat we het moeten gehoorzamen en toepassen in ons dagelijks leven, Jacobus 1 versen 22 tot 25. Ik ben er zeker van dat als Gods wil in ons leven wordt vervuld, onze ogen en harten vernieuwd zullen worden. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen: mijn ogen zijn op jou gericht. Mijn hele leven geef ik me over aan u, leid mij om uw plan te volgen. Om uw koninkrijk uit te breiden. Ik wil uw wil volgen, o Vader. Ik wil u altijd een plezier doen. Het verhaal over Yusuf die premier werd in Egypte is zeer beroemd. Toen Egypte door hongersnood werd getroffen, gooide Jozef het kaf uit zijn schuren in de rivier de Nijl. Het kaf dreef ver langs de waterstroom, zodat mensen die ver stroomafwaarts aan de oevers van de rivier woonden het konden zien. Ze zien alleen kaf, maar dat betekent dat er ergens tarwe genoeg is. Toen ze het drijvende kaf zagen, waren ze ervan overtuigd dat als ze sterk genoeg waren om de plaats te gaan zoeken waar het kaf was gegooid, ze zeker een overvloedige voorraad graan zouden vinden. Nou ja, zoals het kaf dat laat zien dat er een voorraad tarwe is. Op dezelfde manier zullen we de tarwe vinden, namelijk een leven dat veranderd is door de woorden van Christus, die we in ons leven toepassen nadat we lezen, mediteren, spirituele boeken lezen en PA of PD volgen. Als we het niet in ons leven toepassen, zullen we beslist alleen maar mensen zijn die de Bijbel kennen. Amen. De inspiratie van vandaag, het woord van Christus, geeft ons niet alleen kennis, maar geeft ook verandering in levensvernieuwing. Mataku tertuju padamu, segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu untuk membesarkan kerajaanmu. Segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu